Ja, dat is goed. We hebben hem gedoven aan de kant. Goedemorgen, broeders en zusters. Hartelijk welkom in onze christengemeente Bundemeerse. Ook namens onze predikant, de heer Bossen, welkom. Broeders en zusters, ga ik een klein stukje lezen van deze morgen. Maar mij sprak het weer aan, dus ik wil het even met u gaan delen. Het gaat over de vrede. Waar bent u tevreden mee? Daar gaat het over. De vrede van Christus, overal en altijd. Mogen de Heere van de vrede zelf u altijd en op elke wijze vrede geven. Bevrediging is ook in onze tijd een belangrijk begrip. De mens zoekt naar bevrediging van zijn behoeften. Het reclame speelt daar sterk op in. In dit woord zit het woordje vrede verborgen. Wij zijn eigenlijk op zoek naar vrede die onze diepe verlangens bevredigt. Maar waar vinden we die? Paulus wens ons de vrede van de Heer, van de vrede zelf. De vrede van Christus. Blijkbaar biedt die bevrediging voor al degenen waarnaar wij ten diepste op zoek zijn. Het is opvallend dat Paulus ons Christus vrede wenst en niet zijn spoedige terugkomst. Het past wel bij deze brief. De komst van Jezus kan immers nog altijd op zich laten wachten. Maar de vrede van Christus kan nu al bij ons zijn. En dat wenst Paulus ons toe. De vrede van de Heer, altijd en op elke wijze. Ja, mensen, vul het maar zelf in. Waar ben je tevreden mee? Met een hoop geld? Of de vrede van God in je hart? Zeg het maar. Vul het maar in. Dat is voor mij juist het geloof waar ik trouw hoog blijf vast te houden. Als we de wereld geloven en wat hier staat in een paar woordjes, reclame, dan hoef je maar in te geven. Alles komt gratis. Maar je hebt het nog niet, dan ben je er weer moe, dan ben je er weer vergeten. Maar tevreden. Van Jezus, die voor ons gekruisigd is. Deze vrede, dat is mijn vrede. En die koester ik. Iedere dag, iedere avond. We hebben vanmorgen nog een mooi stuk op tv gezien. Er waren mensen, lopen ze op een kerkhof. En dan vertellen ze iets, wat ze beleefd hebben. En die vrouw zei ook, het begin had ze niet zoveel. In het geloof. Maar door de omstandigheden van die moeder en die vader, had ze meegemaakt, kreeg ze toch vrede. En ze is erachter gekomen dat dat de vrede van God was. En ze dankte hem daar iedere morgen en iedere avond voor. Mensen, vul dat maar in, als jullie dat ook doen. Als je wakker wordt, dank hem maar dat hij je weer het leven geschonken heeft. En ga je vertrekken s'avonds naar bed, dank hem maar weer voor een fijne dag. En de zegeningen en genade. Wat lieve broeders en zusters, het is allemaal niet vanzelfsprekend. Soms hoor ik van dit, hoor ik dat, dan denk ik, niet zo romantisch. Want het geloof is niet romantisch. We gaan door een dal, we gaan door de woestijn, juist voor Mozes. Maar dan kunnen we hem toch vragen dat hij ons leidt. In verdriet, in vreugde en pijn. Dank de mensen even voor de aandacht. De heer Bos zal eens voorgaan in samenkomst. Dankjewel, Sjaak. Mooi om zo de dienst te beginnen.
Fijn om elkaar hier weer te mogen ontmoeten, dicht bij God te mogen zijn. De Bijbel mag opengaan, we mogen samen zingen, bidden en God de eer geven die hem toekomt. Ik wil in het bijzonder alle gasten welkom heten die vandaag bij ons zijn. Misschien mensen die vandaag hier voor het eerst komen. Fijn dat je er bent. Ik hoop dat we met elkaar een hele mooie dienst uit de hand van God mogen ontvangen. Ik zie eventjes achterin, is er iemand die vertaalt vandaag? Misschien komt Amir of Danim nog. En anders kijk ik zo wel eventjes rond of iemand alsnog voor vertaling in het Farsi kan zorgen. Nou, we kijken zo nog wel eventjes of er iemand is die dat kan doen. Ik wil nog even een paar dingen noemen. Allereerst de jarigen. We hadden heel wat jarigen de afgelopen week. Lucie, Sia, Gerdine, Marco en Sylvia. Nou, allemaal van harte gefeliciteerd nog. En ook van harte Godzegen voor jullie toegewenst. Dan wil ik even de aandacht vestigen op het verzoek wat vanuit het team gekomen is om namen in te dienen van mensen die geschikt worden geacht voor het ambt van diaken. We vergaderen daar aanstaande dinsdag over, dus graag even namen indienen. Het liefst vandaag nog bij Johan en anders uiterlijk morgen van mensen die jullie geschikt achten daarvoor. En ook graag met een motivatie. En als je je afvraagt, maar wie komen daarvoor in aanmerking, ligt hiervoor. Ligt een lijstje met de namen van diegenen die daarvoor een aanmerking zouden kunnen komen. Dus graag even invullen of zelf even een briefje maken en bij Johan inleveren. Alvast bedankt. Dan wil ik ook nog even noemen voor straks. We willen na afloop van de dienst eerst met elkaar hier koffie gebruiken met wat lekkers erbij en daarna gaan we dan naar de Statensingel 14, Maastrichts regiment, om met elkaar de lunch te gebruiken. We kijken straks even naar het weer, of dat lukt. Dus pakweg rond 12, dan geef wel eventjes door of we toch hier moeten blijven, of als het weer goed is, met elkaar die kant op kunnen gaan. Dan wil ik ook nog noemen, we vierden onlangs dat we 25 jaar als gemeente bestaan. Dat krijgt een vervolg met een soort mini-conferentie op 12 oktober, zaterdag 12 oktober, dat is hier. We hebben dan een aantal workshops, ook presentaties, nou ik denk zeer de moeite waard. Dus als je hem nog niet in je agenda had staan, 12 oktober en natuurlijk zijn de gasten daar ook van harte welkom. En dan wil ik er nog eventjes op wijzen, zet nog even je telefoon uit, mocht je het vergeten zijn, want het is natuurlijk heel storend in de dienst. Dus denk er even aan. Dan gaan we nu met elkaar onze eerste liederen zingen. We zijn samen in Jezus' naam en waar dat gebeurt wil God zelf zijn. En daar wil hij komen met zijn geest. En met de woorden van het lied in het Farsi mogen we daar ook om bidden. Dat God zijn heilige geest stuurt. En dat we zo vol van zijn geest ook samen in de Bijbel mogen lezen en samen mogen zingen. We gaan met elkaar zingen.
Wat is het mooi als we zo samen mogen bidden om de komst van Gods geest. Hij wil de verbinding leggen naar God zelf toe, een ontmoeting met hem. Het is denk ik ook goed om een moment stilte te nemen, om voor ons een persoonlijk gebed uit te spreken. Mogen God ook bidden om zijn nabijheid, om zijn hulp, misschien ook juist met wat er persoonlijk in ons leven speelt. Daarna zal ik een korte belijdenis te goed uitspreken in een welkomstekst en gaan we ons volgende lied zingen. Maar zullen we gaan staan om ook zo zichtbaar te maken dat ons hart naar God uitgaat. We zijn hier vandaag niet zomaar samen, maar we zijn samen in de machtige naam van God de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En daarom mogen we ook geloven dat God zelf in ons midden wil zijn, dat Hij ons wil ontmoeten. En in zijn naam mag ik u en jou ook groeten, er is genade en vrede voor u en voor jou. Van Hem die is en die was en die komt. En van de 7 geesten die voor zijn troon zijn. En van Jezus Christus, de betrouwbare getuige, de eerstgeborene van de doden en de overste van alle koningen der aarde. Amen. Ik lees een welkomstekst vanuit Psalm 40, vers 9, waar de dichter deze woorden spreekt. En later zijn die ook toegepast op Jezus zelf. U wilt te doen, mijn God, verlang ik. Diep in mij koester ik uw wet. Het thema voor vandaag is vurig van geest. En nou, dat proef je ook in die woorden hier. En dat vind je op allerlei plekken in de Bijbel, dat er, wanneer je dicht bij God bent en je Jezus wilt volgen, dat het is als een vuur dat binnenin je brandt. Waardoor je maar één ding wilt, God dienen met heel je hart, met heel je leven. Nou, ik hoop dat dat ons verlangen is ook voor het nieuwe seizoen, wat we vandaag een beetje officieel inluiden. En dat we zo ook ons hart op hem willen richten. Nou, daarom is het mooi, denk ik, om met elkaar Psalm 118, een gedeelte uit te zingen. En de dichter van die psalm zegt ook, dit is de dag die God ons geeft. Misschien is dit voor jou ook wel een moment om opnieuw of voor het eerst je leven aan God te geven en te zeggen, u wil ik Jezus volgen, nu en altijd. We gaan met elkaar zingen, dit is de dag die God ons geeft en we zingen het in het Engels. Volgens mij hebben jullie nog steeds geen vertaler achterin, hè? Milad, zou jij het misschien willen proberen vandaag? Volgens mij heb ik Milad ook gezien, hè? Ja. Zou jij het willen proberen om te vertalen? Misschien dat straks, of Mortaza, een van jullie tweeën, totdat misschien Amir komt. Want anders kunnen ze het achterin echt niet volgen, denk ik. Ja? Nou, dankjewel Mortaza.
En een beetje Dariër accent is alleen maar heel mooi. Dus helemaal prima. Manu. We gaan met elkaar de Bijbel, het woord van God, openen. En ik denk dat het goed is om ook samen te bidden om de hulp van God. Dat we echt met een open hart tot ons kunnen laten doordringen wat we in de Bijbel lezen. Zullen we met elkaar bidden? Heere onze God, Vader in de hemel, wij willen u danken dat we hier vandaag als gemeente bij elkaar mogen zijn en dat we zo samen ook het nieuwe seizoen in uw handen mogen leggen. Dat we dat biddend mogen doen, omdat we weten dat we in alle dingen van u afhankelijk zijn. We willen u ook danken dat we hier vandaag bij elkaar mogen zijn met allerlei gasten uit de omgeving, maar misschien ook van verder weg, mensen die hier op vakantie zijn. Wat mooi ook om samen u te zoeken, voor u te zingen, maar ook samen te zoeken wat uw bedoeling met ons leven is. Laten we dat voor het eerst of nieuw mogen ontdekken, Vader in de hemel, hoe rijk de Bijbel uw woord is en hoe u ons blij wilt maken met de komst van de Heer Jezus Christus. Dat we mogen zien dat door zijn werk ons leven een zin en een doel mag hebben. Dat we er niet voor niks zijn, maar dat u zielsveel van ons houdt en dat u ons uw liefde wil schenken in de Heer Jezus Christus. Wij willen u ook bidden dat we dat mogen ontdekken. Dat we mogen zien dat er bij u vergeving is van het kwaad dat er in ons leven is. En dat we een nieuw leven in Jezus mogen beginnen wanneer we hem willen volgen en dienen. We willen u ook bidden dat we dan ook eerlijk willen kijken naar ons verleden en wat verkeerd is in ons leven. Dat we daar ook een punt achter willen zetten. En we willen u daarom ook bidden om uw Heilige Geest wil ons reinigen van het kwaad dat in ons is. En willen ons helpen om Jezus te dienen met heel ons hart. Dat kan best een strijd zijn, ook als je al langer Jezus volgt. Wat is het moeilijk om bepaalde dingen, om daar een punt achter te zetten. Om je helemaal te geven aan u en te doen wat Jezus zegt. Help ons om vurig van geest te zijn. Om vol enthousiasme u te dienen. Maar dat kan alleen wanneer we kijken naar wie u bent en wat u voor ons wilt betekenen. Laten we dat vanochtend mogen zien en laten we dat mogen ontdekken. We willen u daarom ook bidden om een open hart, om uw zegen voor ons allen, ook voor de kinderen als ze bij de zondagsschool zijn of bij de oppas. Vader, geef ons een hele mooie dienst die tot eer van u is en tot opbouw van ons allen. Wij willen het u vragen in de naam van Jezus Christus, onze Heiland. Amen. Op allerlei plaatsen in de Bijbel kun je lezen dat het belangrijk is om je helemaal met heel je hart aan God te geven. Dat is niet altijd gemakkelijk. We hinken nog wel eens op twee gedachten. Andere dingen lijken ons soms veel beter en veel mooier. Maar de Bijbel wil ons de goede weg wijzen. En ik vond dat Sjaak dat al heel mooi aangaf aan het begin van deze dienst. Wat is nou datgene wat je werkelijk vrede geeft, wat je bevredigt, wat werkelijk goed is? En dan zegt de Bijbel, maak alsjeblieft de keuze voor God en ga hem vooral dienen. Want dat is iets wat je vrede in je hart geeft en een leven ongekend. Zo mooi. In de eerste brief van Petrus komt dat ook terug. Daar lees ik een gedeelte uit. En dan maakt hij het ook heel concreet hoe je je helemaal mag geven aan God. Hij zegt dan, het einde van alles is nabij. Kom daarom tot bezinning. Dan komt het erop aan. Als Jezus dichtbij is en het einde van de wereld is nabij, dan komt het erop aan om de juiste keuzes te maken. Wees helder van geest, zodat je kunt bidden, zodat je dat contact met God kan zoeken. Heb elkaar voor alles innig lief, want liefde bedekt tal van zonden. Dat is wat Jezus ook zei. Hij zei, het komt aan op de liefde, daaraan zijn leerlingen van mij te herkennen. Wees ook gastvrij voor elkaar, zonder te klagen. En laat ieder van u de gave die hij van God gekregen heeft gebruiken, om de anderen daarmee te helpen. We hebben allemaal een gave van God gekregen. En als we die allemaal gebruiken, dan wordt de gemeente gebouwd. Zoals het ook goede beheerders, rentmeesters van Gods veelsoortige gaven betaamt. Voert u het woord, laat dan Gods woorden doorklinken in wat u zegt. Helpt u anderen? Dus als je meer praktisch bent ingesteld, doe dat dan vanuit de kracht die God u geeft. Want zo doet u alles tot eer van God,
dankzij Jezus Christus, aan wie alle eer en macht toekomt voor eeuwig. Amen. Zullen we hierop antwoorden met het zingen van lied 427, waarin de woorden voorkomen: een dienstknecht steeds tot uw wil bereid. Staan we, het was het allereerste plaatje in die dienst, klaar voor de start, in de starthouding. Elke dag weer aan het begin van de dag: Heer, zegt u maar, wat hebt u vandaag voor mij in petto? Hoe kan ik u dienen? Laat dat ook onze starthouding zijn voor het nieuwe seizoen, maar eigenlijk elke dag. We gaan samen een gedeelte uit de Bijbel lezen en dat is Romeinen 12, vers 1 tot en met 13. We hebben er ook een plaatje bij, dacht ik, Joas. Het leek mij mooi om zo aan het begin van het nieuwe seizoen, als allerlei activiteiten weer gaan beginnen, en Mark zal er straks ook een overzichtje van geven, om dan ook te kijken: wat is daarvoor nodig? Wat is nou belangrijk? Hoe wil God dat we gemeentelid zijn? Hoe we Jezus volgen? En dan lees je in het midden van Romeinen 12 de oproep: vurig van geest. We gaan dat gedeelte eerst met elkaar lezen en Roos zal het voor ons lezen. Leven voor God. Ik roep u er dan op toe, broeders, door de ontfermingen van God, om uw lichamen aan God te wijden als een levend offer, heilig en voor God welbehagelijk. Dat is uw redelijke godsdienst.
en wordt niet aan deze wereld gelijkvormig, maar wordt innerlijk veranderd door de vernieuwing van uw gezindheid, om te kunnen onderscheiden wat de goede, welbehagelijke en volmaakte wil van God is. Want door de genade die mij gegeven is, zeg ik ieder onder u niet hoger te denken dan hij moet denken, maar laat hij denken in bescheidenheid naar de mate van geloof, zoals God die aan ieder heeft toebedeeld. Want zoals wij in één lichaam vele leden hebben en de leden niet alle dezelfde functie hebben, zo zijn wij, hoewel vele één lichaam in Christus, maar ieder afzonderlijk leden van elkaar. En nu hebben wij genadegaven, onderscheiden naar de genade die ons is gegeven. Het zij profetie, naar de mate van het geloof. Het zij dienstbetoon, in het dienen. Het zij wie onderwijst, in het onderwijzen. Het zij wie bemoedigt, in het bemoedigen. Wie uitdeelt, in oprechtheid. Wie leiding geeft, met inzet. Wie zich over anderen ontfermt, met blijmoedigheid. De onderlinge liefde, laat de liefde ongeveind zijn. Heb een afkeer van het kwade en hou vast aan het goede. Heb elkaar hartelijk lief met broederlijke liefde. Ga elkaar voor in eerbetoon. Wees niet traag wat uw inzet betreft. Wees vurig van geest. Dien de Heere. Verblijd u in de hoop. Wees geduldig in de verdrukking. Volhard in het gebed. Wees deelgenoot in de noden van de heilige. Leg u toe op de gastvrijheid. Dankjewel, Roos. Dan wil ik aan de kinderen vragen om eventjes naar voren te komen. Dan praten we nog even door wat we hebben gelezen in de Bijbel. Fijn dat jullie er allemaal vanochtend bij zijn, want vandaag is de startzondag. En dan denken we aan alle activiteiten die weer gaan beginnen. Zoals de tienerclub, maar ook de alfacursussen en ook de bijbelkringen. Je zult het straks wel allemaal kunnen zien. En het is natuurlijk belangrijk dat we God met heel ons hart kunnen dienen. Nou, daar wil ik even met jullie over praten. Want als je ergens een vuurtje hebt, ik zou dit kaarsje eventjes kunnen aandoen, dan heb je een vlammetje. Maar zo'n vlammetje kan zomaar uitgaan. Hoe zou dat kunnen gebeuren? Wat denk je? Door Jezus. En wat denk je? Als er geen zuurstof bij is. Wat als er? Als er geen zuurstof bij is. Als er geen zuurstof bij is. Nou, dat is wel een hele diepe gelijk al. Dus als er geen zuurstof is, gaat het vlammetje uit. Misschien nog een reden. Kan iemand bedenken? Wanneer gaat een vlammetje uit? Als je hem uitblaast. Als je hem uitblaast, als er een beetje wind is. Ja, dan kan zomaar het vuur uitgaan. En de Bijbel zegt dat dat in ons leven eigenlijk ook zo is. Je kan je vlammetje hebben branden, zeg maar. Je kan heel je liefde aan God willen geven. En er kunnen allerlei dingen in je leven gebeuren, waardoor dat vlammetje, de liefde voor God, gaat verdwijnen. Dan ben je misschien heel druk met school en met je huiswerk of andere dingen. En dan heb je geen tijd meer voor God. En dan gaat het vlammetje uit. Dan krijgt het ook geen zuurstof meer. Dan heb je geen tijd om in de Bijbel te lezen of te bidden. Ja, dan brandt het vuur voor God niet meer. En nu hebben wij vandaag in de Bijbel gelezen dat je juist wel vurig van geest moet zijn. En dan kan alleen dat vlammetje blijven branden als je heel dicht bij Jezus zelf blijft. We hebben het wel eens gedaan, hè? Dan kunnen we het kaarsje aansteken aan de grote kaars. Wie zou dat willen doen? Wil jij dat proberen? Wie wil dat proberen? Wil jij het doen, Marnik? Dan zullen we eens kijken of die gaat branden.
misschien een beetje. Ja, daar gaat het al. Nou zie je dat kaarsje brandt. Dus dicht bij Jezus, ook al ben je misschien, ja, is je kaarsje een beetje uitgegaan of brandt het niet zo goed. Als we weer dicht bij Jezus zijn, dan kan het weer branden. Nou, ik hoop dat jullie ook, en wij allemaal, dit jaar heel dicht bij Jezus willen blijven. Ik heb voor jullie allemaal een kaarsje om eraan te denken. En laat het, vind thuis maar een mooi plekje. Je mag er allemaal twee meenemen. Misschien heb je nog wel iemand aan wie je er eentje kan geven. Ja? Als je ze hebt, mag je gaan zitten. En jij verbrandt bijna je vingers. Of valt het mee, Mardik? Oh. Oh. Alsjeblieft, alsjeblieft. Dan mag je de twee weggeven. Mag je de twee weggeven? Alsjeblieft. Iedereen voorzien? Ja? Wij gaan samen ons volgende lied zingen. En dat is Psalm 100. Daar komt dat ook in terug. Hoe je God mag dienen in je leven. En ondertussen zal er een collecte zijn. De eerste collecte is voor het werk in onze eigen gemeente. En de tweede voor diaconale werk dat we mogen doen. Van harte aanbevolen.
We gaan samen nadenken over die tekst die je midden in Romeinen 12 leest. Het zijn maar een paar korte woorden, in het Grieks zijn het maar drie. Wees vurig van geest. We gaan daar straks ook van zingen en dat doen we met een gebed. Lied 134, zet ons in vuur en vlam. Dat kun je niet van jezelf, maar God wil wel dat je zo bent. En hij wil ook zijn geest geven, zodat je ook in vuur en vlam staat voor hem. Ik weet niet hoe het zit, Joas, maar er mist nog eentje terug. Juist, die moeten we hebben. Dank je wel. Vuur. Ja, dat trekt altijd wel de aandacht. Dat heeft altijd wel iets fascinerends. Als er ergens vuur te zien is. En dat hebben kinderen al. Ik weet nog, toen ik klein was, ik vond het geweldig om, dat noemden we dan, fikkie te stoken. En dan ging je wat oude kranten halen en je vond ergens nog wel wat oud hout. En dan zat je zomaar bij elkaar ergens in de bosjes of zo, zodat je vader en moeder het niet zagen. En dan kon je een heerlijk vuurtje maken. Hebben jullie het ook wel eens gedaan, jongens en meisjes? Ja? Wel een beetje oppassen natuurlijk, hè? Dat je altijd een beetje water in de hand hebt, bij de hand hebt, want het kan natuurlijk ook misgaan. Maar het heeft wel iets moois, hè? Om zomaar lekker zo'n vuurtje te maken. Nou, grote mensen vinden het ook nog mooi, hoor. Met Pasen bijvoorbeeld, op de stranden bij Scheveningen, dan worden de grote paasvuren van pellets meters hoog gemaakt. En uit de verre omtrek komen er dan mensen om te kijken. Maar het kan gewoon ook gezellig zijn, 's avonds bij een kampvuurtje en dan met elkaar bijvoorbeeld een aantal liederen zingen. Het heeft wel wat, vuur heeft wel wat. En tegelijkertijd kan het ook heel angstaanjagend zijn. Denk aan de bosbranden die er nu bijvoorbeeld zijn in Brazilië. Nou, over de hele wereld houdt het mensen bezig. Want met een enorme snelheid gaat het vuur verder en worden grote stukken van het bos verwoest. Dus vuur heeft iets intrigerends. Het is heel krachtig en het kan ook heel snel gaan. In de Bijbel is het beeld van de Heilige Geest. En je komt het in Handelingen 2, het hoofdstuk in de Bijbel dat gaat over het Pinksterfeest, kom je tegen. Daar staat in de eerste verse dat op de hoofden van de leerlingen van Jezus vuurtongen te zien waren. Het was een teken, een symbool van het werk van de Heilige Geest. Ze waren volop in beweging, zou je kunnen zeggen, voor God. Ze wilden God dienen in hun leven. Nou, het Pinksterfeest is, om zo te zeggen, een uitslaande brand van de liefde van God, die je heel breed te zien is. En wat is dan de haard van het vuur, de kern van het vuur? Je zou kunnen zeggen de hemel. Daar komt het vandaan. Vuur uit de hemel. Daar gebeurt het. En God heeft namelijk zijn zoon gezonden, zegt de Bijbel, waardoor het vuur van Gods liefde ook in de wereld is aangestoken. En te zien is en te merken is. En nou is het de Heilige Geest die dat vuur van Gods liefde in ons hart wil brengen. Paulus noemt dat eerder in een Romeinenbrief. Hij zegt dat in hoofdstuk 5, vers 5. Hij zegt, de liefde van God wordt in onze harten uitgestort door de Heilige Geest. Dus dat vuur van Gods liefde wordt door de Heilige Geest in je hart uitgestort. En daarom is het ook zo belangrijk dat je bidt om de Heilige Geest. Dat je op een plek bent waar de Heilige Geest werkt. Nou, dat ben je vandaag. Wij zijn vandaag, dat noemen we wel eens, in de werkplaats van de Heilige Geest. Het woord van God, de Bijbel gaat open, de woorden van God klinken. En daar klinkt de liefde van God in door. En de Heilige Geest wil je hart daarvoor openen en die liefde van God in je hart leggen. En dan is de eenvoudige vraag, sta je daarvoor open? Wil jij dat ook? Dat je in vuur en vlam staat voor God? Dat er liefde in je hart is voor God en voor anderen? Wil je dat graag? Nou, zet je hart ervoor open. Dan kan de Heilige Geest in je hart komen
en je vurig maken vol van die liefde van God. Hij wil het doen. En in de Bijbel zegt Jezus eigenlijk heel eenvoudig, als je erom bidt, dan zal God dat zeker doen. Dat gebed weigert God nooit. We kunnen het lezen in het evangelie van Lucas, waar Jezus dat zegt. Klop maar op de deur en je zal worden opengedaan. Bid maar en God zal het je geven. Als je er vurig naar verlangt dat God met zijn liefde in je hart en leven aanwezig is, dan wil God het ook doen. Welk gebed kan mooier zijn dan dit gebed aan het begin van een nieuw seizoen? O Vader in de hemel, maak mij vurig van geest, maak mij vol van uw liefde. Is dat jouw gebed? Is dat jouw verlangen in dit seizoen? Dat je vol mag zijn van die liefde van God. Dat je een vuren vlam staat voor God. Nou, dat is begonnen op het Pinksterfeest. En de haard van het vuur, heb ik al gezegd, dat was de hemel. Daar kwam het vandaan. Vuur uit de hemel. En het was te zien op de gezichten van de leerlingen van Jezus. Nou, tijdens Jezus' werk hier op aarde, toen hij zijn wonderen verrichtte, zijn woorden sprak, was dat vuur te zien. En op Golgotha nog duidelijker, toen Jezus daar zijn leven gaf aan het kruis van Golgotha. Heel duidelijk werd het toen. En bij Pinksteren werd dat vuur van de liefde van God een uitslaande brand. Het kwam steeds verder. Het begon bij die 120 leerlingen, Handelingen 1, die daarbij elkaar waren. En het werd er uiteindelijk met Pinksteren 3000. Maar het ging door heel Jeruzalem heen. Judea. En het noorden van Israël. En het ging over de grenzen heen. Naar Griekenland, Turkije, Rome. Overal kwam het evangelie. En werd het vuur van die liefde van God in de harten en levens van mensen aangestoken. Je kunt het misschien vergelijken met die Olympische vlam. Die soms door allerlei landen gaat. Om uiteindelijk zo allerlei landen te bereiken. Nou, zo kwam dat vuur van Pinksteren overal terecht. En nou is misschien de vraag, maar hoe kwam dat dan in Rome terecht? Dat is eigenlijk wel heel bijzonder, want Paulus was daar nooit geweest. Het evangelie, dat vuur van de liefde van God, is in de harten en levens van mensen ontstoken, heel eenvoudig, omdat de een de ander het vertelde. Daar gaat het ook straks over als ik iets wil vertellen over de Alpha-cursus. Maar ik weet ook dat velen van u en jullie het ook doen. Ook vandaag. Dat je mensen hebt meegenomen tegen wie je hebt gezegd, ik ben zo blij omdat ik weet dat ik een kind van God mag zijn. Ik heb het evangelie ontdekt. De vreugde die het geeft. Dat ik vrede in mijn hart mag hebben. Dat het God maar goed mag zijn. Jezus is mijn verlosser. En daarom brandt er in mijn hart een vuur van liefde voor God. God heeft dat vuur in mijn hart aangestoken. Wil jij er ook van weten? En dan kan dat vuur ook bij die ander in zijn hart worden aangestoken. En ik hoop dat dat bij u en bij jou gebeurt. Als je hier vandaag voor het eerst of misschien een aantal keren bent. Dat ook dat vuur van de liefde van God in jouw hart brandt. Nou, zo is het gegaan. De een vertelde het aan de ander en uiteindelijk reisden mensen naar Rome en vertelden het elkaar. En daar ontstond een kleine kerk, een christelijke gemeente. Nou, die mensen hadden het niet gemakkelijk. Je moet je voorstellen dat Rome in die tijd de grootste stad in de wereld was. Andere grote steden waren Alexandrië met 750.000 inwoners of Antiochië met 500.000 inwoners in Syrië. Maar Rome had 1 miljoen inwoners. Dat was het centrum van het grote Romeinse Rijk. En daar gebeurde eigenlijk alles. Het centrum van de wereld, zou je kunnen zeggen. Maar ook een stad met al zijn problemen. De tegenstellingen waren enorm. Mensen in grote villa's die rijk waren geworden. Maar ook de smalle straatjes met de huurkazernes waarin de armen woonden. En mensen nauwelijks te eten hadden. Grote paleizen en indrukwekkend het Kapitool met de tempel van Jupiter. En dan natuurlijk ook wat er in die stad allemaal gebeurde. Wagenrennen, waar 60.000 mensen in die tijd kwamen kijken. Moet je even voorstellen. Dan schoten dan het stadion van Ajax bij ons. Zoveel mensen waren daar. Want iedere keer waren er wel evenementen in Rome te beleven.
maar dan ook alle slaven die er waren uit alle delen van het Romeinse Rijk. Prostitutie was er. En natuurlijk de casino's. En dan, te midden van die miljoen mensen, tientallen christenen. Kleine gemeente. Mensen die het niet gemakkelijk hadden. En Paulus ziet ze voor zich. Hij kent ze. Kijk maar eventjes als u Bijbel bij u hebt in Romeinen 16. Daar zie je een hele rij van namen van mensen die Paulus kent in Rome. En haalt zich die mensen voor de geest als hij deze brief schrijft. Hij denkt bijvoorbeeld aan Priscilla en Aquila, vers 3, in hoofdstuk 16. Mensen die zich enorm hebben ingezet in de dienst van God. Maar hij groet ook in vers 12 Tryphena en Tryphosa, vrouwen die heel veel voor de kerk daar betekend hebben. Of hij denkt natuurlijk ook aan stamgenoten, vers 21, Jason en Sosipater. Allemaal mensen die hij kent en die hij zich voor zich ziet bij het schrijven van deze brief. En dan stelt hij zich voor hoe moeilijk deze mensen het moeten hebben om in die grote wereldstad anders te zijn. Niet te doen zoals de heersende mentaliteit van de mensen in die stad, maar anders te zijn. Hoofdstuk 12, wat we hebben gelezen, wat Roos heeft voorgelezen, staat dat in vers 2. Word niet aan deze wereld gelijkvormig, maar word innerlijk veranderd door de vernieuwing van uw gezindheid. En hij ziet al die mensen met al die vragen en hij zegt, volg alsjeblieft Jezus in het leven van alle dag. En doe het niet zoals je dat ziet bij mensen om je heen, dat je kwaad met kwaad vergeldt. Dat noemt hij ook in hoofdstuk 12. Dat je niet gastvrij bent, maar dat je alleen maar aan jezelf denkt. Dat je geen liefde kunt opbrengen. En dat je voortdurend druk bent met de dingen van je eigen zaken. Nee, zegt Paulus, leef van binnen anders. Zodat je ook anders opstelt in het leven van alle dag. Laat er innige liefde zijn. En als je merkt dat mensen jou haten, zegen ze met de vrede van Christus. Een hele andere opstelling. Dus Paulus moedigt ze aan om werkelijk anders in het leven te staan en Jezus te volgen. Wees ver van het kwaad en wees het goede toegedaan, zegt hij. Wees vurig van geest. Nou, dat moet je eens eventjes voorstellen. Dat is niet gemakkelijk. Om je voortdurend zo op te stellen. Ik stel me zo voor dat die mensen ook wel eens de moed hebben laten zakken. Door de contacten die ze hadden met de mensen bij hen in de straat of op hun werk, hoorden ze een heel andere mening. Houd dan maar vast aan je geloof. Dat valt niet altijd mee. Dat geldt misschien voor ons ook, als je al langer gelooft. Dat je merkt dat het moeilijk is om vol te houden. Misschien is je geloof ook wel eens wat verslapt. Laat je het er ook wel eens bij zitten. Leef je niet meer zo dicht bij Jezus zoals dat voorheen was. Of misschien vind je het moeilijk om die stap te zetten en je leven helemaal aan Jezus te geven. En je helemaal aan hem toe te vertrouwen. Hoe gauw kan het vuurtje uitdoven? En sta je niet meer over voor Gods werk? Nou, vandaar dat Paulus in het midden van deze brief zegt, alsjeblieft, wees vurig van geest. Zullen we nog eens eventjes kijken naar wat de betekenis is van die woorden. En ik denk dat er heel eenvoudig twee dingen mee bedoeld zijn. Aan de ene kant, raak niet uitgedoofd. En aan de andere kant, laat dat vuur dat in je is aanwakkeren door de Heilige Geest. Laten we eerst maar eens eventjes kijken naar dat eerste. Een vuur kan gemakkelijk uitdoven. Ik heb het de kinderen ook nog gevraagd. Het is een beeld dat Paulus in een andere brief gebruikt, 1 Thessalonicense 5, vers 19. Daar zegt hij, blus de geest niet uit. Nou, soms moet je een vuur wel eens uitmaken. Als je iets te enthousiast gebarbecued hebt, dan moet je ervoor zorgen dat het vuur wordt uitgedoofd. Dus daarom moet je ook eigenlijk altijd iets hebben waarmee je dat vuur kan uitdoven. Een emmer zand, misschien heb je een brandblusser in de buurt. En dan kun je het vuur uitdoven, zoals dat hier gebeurt. Maar dat kan ook in ons eigen leven zo zijn. Vuur
kan uitgaan doordat het langzaam uitgaat. Maar je kan ook heel bewust het uitdoven, het uitblazen, het uitblussen. En dat lees je ook in die brief van Paulus aan de kerk van Thessalonica en ook aan de kerk van Rome. Dat het vuur in je van de liefde van God uitgeblust kan worden, doordat er ruzie in de gemeente komt. Doordat je elkaar onheus gaat behandelen. Doordat je geen respect hebt voor elkaar. Of doordat je elkaar gaat bedriegen. Dan wordt, om zo te zeggen, het vuur uitgetrapt, uitgedoofd. Dan krijgen hele verkeerde dingen de aandacht. Dan komt er zonde in de gemeente, een zonde in je eigen leven. En dan trappen we dat vlammetje uit. Ook als dat misschien nog maar heel kort geleden is gaan branden. En dan moeten we zeker voorzichtig zijn met mensen die nog maar pas tot geloof zijn gekomen. Die misschien nog op zoek zijn. Hoe gauw kun je dan gaan letten op verkeerde, op zondige dingen die in een gemeente kunnen opspelen. Maar niet op het werk van God. Dus dat is actief het werk van de Heilige Geest uitdoven. Maar het kan ook wat meer passief gaan. Stilletjes. En dat kan gebeuren als de vlammen niet gevoed worden. Als je ergens een vuurtje hebt en je gooit er niet opnieuw hout bij, dan gaat het vuur uit. Zo kan het ook bij ons zijn. Als wij heel vurig voor God kunnen zijn en we echt met heel ons hart God dienen, kan toch het vuur uitgaan. Wanneer we er niet aan toekomen om de Bijbel te lezen. Wanneer we geen tijd nemen voor de kerkdiensten. Wanneer we geen tijd nemen om te bidden. Dan wordt dat vuur niet gevoed. En dan kan het zomaar dat na verloop van tijd het vuur uitgaat. Zou het kunnen zijn dat dat in jouw leven het geval is? Dat je vanmorgen wel in de kerk zit, maar dat allerlei andere dingen door je hoofd spelen waar je volledig door in beslag wordt genomen. Dat als je eerlijk terugkijkt naar de afgelopen tijd, je nauwelijks aan toe kwam om tijd voor God te nemen. Om tijd voor de Bijbel te nemen of tijd te nemen om te bidden. Je was volledig bezig met de dingen van jezelf. En dan kun je jezelf er ook op betrappen dat het steeds moeilijker wordt om niet kwaad met kwaad te vergelden. Om niet snel boos te worden of ongeduldig. Om je nogal vast te houden in je eigen mening en niet te kunnen luisteren naar een ander. Dan kan je steeds verder afraken van Jezus en dan kan je oude natuur steeds meer gaan opspelen. Dan gaat misschien langzaam het vlammetje van de liefde van God uit. Dan sta je, om zo te zeggen, het werk van de Heilige Geest in de weg. Dan kun je dat blokkeren en gaat het vuur uit. Wees dan niet verbaasd. Als je ook weinig meer voor God voelt, of als je weinig liefde in je hart voelt voor een ander. Want dat kan dan gaan verdwijnen. En het vuur raakt uit en de Heilige Geest trekt zich terug. De liefde van God verdwijnt. Is dat wat gebeurt in je leven, als je heel eerlijk bent? Maar dan, het is niet voor niks. En laten we dan naar de tweede kijken. Dat Paulus zegt, wees vurig van geest. Het is een duidelijke oproep. Want kennelijk is dat iets wat gemakkelijk in je leven kan gebeuren. Dat je heel bewust het vuur in elkaar of in jezelf dooft van die liefde van God. Of dat je het langzaam laat uitgaan. Nee, zegt Paulus, wees vurig van geest. Raak God niet kwijt in je leven. En dat is denk ik een hele mooie uitdrukking die hij daarvoor gebruikt. Het is heel opvallend dat in al die praktische aanwijzingen die hij in het hoofdstuk geeft, daar midden tussenin zet, wees vurig van geest. Als die liefde van God niet in je hart brandt, dan gaat de rest ook niet gebeuren van wat hij in het hoofdstuk allemaal noemt. Nou, kijk maar, het is nog een lange lijst. We hebben maar een klein stukje gelezen. Maar er staan zulke mooie dingen in. Dat je blij bent met de mensen die blij zijn. Dat je huilt met de mensen die huilen. Dat je eensgezind bent. Dat je bedacht bent op de vrede met alle mensen. Nou, al die dingen. Het hart van al die dingen, het centrum van al die dingen is dat de liefde van God in je hart brandt. En Paulus zegt, als dat niet gebeurt, dan gebeurt het andere ook niet. Wees vurig van geest. En let er dan eens op hoe hij dit geformuleerd heeft. Hij zegt niet, wees vurig.
Maar hij zegt, wees vurig van geest. In je binnenste, in je innerlijk. Daar moet het gebeuren. Niet uiterlijk moet aandacht hebben. Dat is bij ons misschien vaak zo. En in onze tijd zeker dat het uiterlijk heel veel aandacht krijgt. Hoe zie je eruit? En op Facebook vinden we het wel heel leuk als we een complimentje krijgen hoe we eruit zien. Dat heeft veel aandacht in onze tijd. Maar hier vraagt Paulus de aandacht voor je innerlijk. Hoe ben je van binnen? Hoe zit het daar nou eigenlijk? Dat moet je niet verwaarlozen. Je gedachten, je gevoelens, je hart, heb je daar aandacht voor? Ja, misschien zeggen mensen ons tijd, maar het gaat toch om de praktijk van je geloof, wat je laat zien. En het gaat er toch om dat we in de politiek goede beslissingen nemen en dat we in het leven van alle dag laten zien dat we Jezus volgen. Dat is allemaal waar. Maar het een kan niet zonder het ander. Dat zal gevoed moeten worden, die houding van ons in de praktijk van alle dag. Wat je nodig hebt, is brood voor je hart. En dan gaat er wat gebeuren. En wat is er dan nodig? Nou, dat lees je hier in dit gedeelte. De liefde van God moet in je hart worden uitgestort. En dat moet je ontdekken in je leven. Want wat is er zo bijzonder aan die liefde van God? Wij kunnen grote bewondering hebben voor mensen die misschien bij het voetbal heel goed doen. Voetbalsterren. Die enorme bedragen ook krijgen als ze voor een bepaald team gaan spelen. We kunnen bewondering hebben voor mensen die heel goed kunnen zingen. Er zijn ook allerlei programma's waar dat geuit wordt. Maar kregen diezelfde mensen ook diezelfde aandacht toen ze nog niet zo goed waren op het veld of nog niet zo goed waren in het zingen? Ik denk dat dat heel anders was. In de Bijbel kun je lezen dat God zelfs voordat wij andere mensen worden, als wij nog een leven leiden, wat het nodige van te zeggen is, dat God dan al van ons houdt. Paulus schrijft daarover in hoofdstuk 5 van zijn Romeinenbrief. Hij zegt in hoofdstuk 5, vers 7 en 8, bij hoog uitzondering zal iemand voor een rechtvaardige sterven, hoogstens, immers heeft iemand de moed om voor de goede mensen te sterven. God echter bevestigt zijn liefde voor ons daarin dat Christus voor ons gestorven is toen we nog zondaars waren. God houdt van ons, ook als er in ons leven nog van alles aan de hand is en we ver van God vandaan zijn. Als we ons schamen voor dingen die we zeggen of die we doen. Als we van onszelf weten dat we een zondig mens zijn. God laat ons dan al zijn liefde zien. En hij begint van ons te trekken met zijn liefde. En hij laat ons zien in het kruis van Jezus hoeveel we voor hem waard zijn. Dat we kostbaar zijn in zijn oog. En hij wil ons duidelijk maken dat we aan de ene kant zondiger zijn dan we ooit gedacht hebben. En aan de andere kant meer geliefd dan we ooit hadden kunnen denken. Dat is wat God ons laat zien. En als je dat laat zien, als je die liefde van God ontdekt, dat hij van je houdt, terwijl hij alles van je weet, ook van je zondige kant van je leven. Als je dat gaat zien, dan wordt het anders. Dan wordt je hart in brand gezet voor deze God die zoveel van je houdt en alles voor je over had. Dat hij zijn eigen zoon voor jou wilde geven en dat hij ook zijn Heilige Geest stuurde om die liefde ook in je hart te laten ontbranden. Dan kun je enthousiast worden. Dan kun je dankbaar zijn voor de toekomst die hij in Jezus Christus wil geven. Dan kun je je veilig voelen. Hem dienen gaat niet vanzelf. Word vurig van geest, zegt Paulus. Het is een hele duidelijke oproep van hem. Maar het gaat wel wanneer je let op de liefde van God waarmee hij jou lief heeft. Dan komt de beweging. Dan komt de verandering. Dan kun je misschien zeggen, ja wacht eens eventjes, maar karakters zijn toch heel verschillend? De ene mens is nou eenmaal iets meer rustig en kalm van zichzelf en de ander is wat meer gedreven en enthousiast van zichzelf. Nou, laat ik dan dit zeggen. De Bijbel legt zich daar niet van neer, bij neer. Hier in deze tekst staat niet, nou laten die mensen die enthousiast zijn van zichzelf vooral enthousiast blijven. Dat staat hier niet. Maar het staat er voor iedereen.
wanneer die bekering van binnenuit gebeurt. En je gaat ontdekken de liefde waarmee God jou lief heeft. De genade die Hij jou wil schenken in Jezus Christus. Dan gaan de dingen in je leven anders lopen. En dan gebeurt het dat het vuur van Gods geest en van zijn liefde ook in je hart gaat branden. Stel je ervoor open. Merk het maar. Hoe dat dan gaat? Ik wil afsluiten met een voorbeeld. Ik denk net zoals met een ketel die je op het gas zet. Een voorbeeld kan ik nu nog gebruiken, over een aantal jaren zal dat anders zijn. De meeste mensen van ons zullen nog gas in huis hebben. Je steekt het gas aan, je zet de ketel erop en je hebt warm water. En hoe gaat dat dan? Als het vuur van het gas onder die ketel brandt, dan hoor je op een gegeven moment het water in die ketel gaan pruttelen. Dat begint te borrelen. En er komt misschien op een gegeven moment zelfs stoom uit de tuit van die ketel. En het water komt stukje bij beetje aan de kook. Zo gaat dat dan. Nou, zo kan het ook in je eigen leven zijn. Eerst gebeurt er misschien helemaal niks. Maar langzamerhand, als je de liefde van God gaat ontdekken, dan begint het te borrelen, dan begint het te pruttelen. En dan kom je in beweging. En waarom? Het is net zoals bij die ketel. Als die ketel, zolang die ketel op het vuur blijft, komt het water in beweging. Haal die ketel van het vuur en er gebeurt niks meer. Maar als die ketel met water op het vuur staat, dan gebeurt het. Water komt in beweging, het stoom komt er tenslotte uit. Als jij dicht bij Jezus blijft. En daarom zijn bijvoorbeeld de kringen ook zo belangrijk. Daarom zijn de diensten ook zo belangrijk. Die momenten die jij met God hebt. Als je dicht bij God blijft, dan kan het niet anders. Net zoals bij die ketel. Of je hart komt in beweging. Je hart komt in beweging voor God en voor die ander in de gemeente. En de liefde van God begint ook in jouw hart te branden. Let op Jezus. Blijf dicht bij Hem. Ook in dit nieuwe seizoen. En je zal het gaan ervaren. Dan wil God zijn liefde in jouw hart uitstorten. Wees vurig van geest. Amen. Zullen we met elkaar daar ook om bidden en met elkaar zingen? Zet ons in vuur en vlam.
Ik denk dat het mooi is om ook in het kort iets te vertellen over de activiteiten van voor het nieuwe seizoen. Mark heeft het complete overzicht. Ik wil graag iets laten zien over de Alpha-cursus. We hebben inmiddels de uitnodigingen ook daarvoor klaar liggen. Het is de bedoeling om volgende week op de maandag te starten met de Alpha-cursus in het Farsi, Arabisch, Engels. En Erfat en Sarah zullen straks de uitnodigingen uitdelen. We hebben wat extra uitnodigingen hier voor mensen die jullie nog kunnen uitnodigen. En ik weet dat jullie dat doen, dat is echt heel mooi. We willen dan op maandag 16 september beginnen. En deze keer zal het gehouden worden in het gebouw van Lighthouse, omdat we ruimte tekort hebben bij ons thuis. Maar dat staat allemaal wel op de uitnodiging. De Alpha-cursus in het Nederlands willen we starten op 18 september, op de woensdag deze keer. We zaten altijd op de donderdag. Maar er zijn een aantal mensen die alleen op de woensdag konden en het is gelukt om te schuiven. We hebben ook de afgelopen weken al de eerste bijeenkomst van het team gehad. Heel fijn dat het team ook weer compleet is. Ik wil het graag zo doen. Ik zal het ondertussen eventjes geven. We zouden het heel mooi vinden als je ook mensen in gedachten wilt nemen om voor te bidden en die uit te nodigen. Ik heb hier gebedskaartjes. Dan kunt u namen opschrijven van iemand uit de familie, vriend, vriendin, collega of iemand die op een andere manier kent, om daar ook voor te bidden de komende tijd. Ik geef ze even door. Misschien kunnen ze zo van voor naar achter gaan. Ja, alsjeblieft. En ik zou zeggen, nodig ook iemand de komende week uit waarvan je denkt, nou, die zou wel eens belangstelling kunnen hebben om mee te doen. Cliff zal wellicht nog samen met iemand anders de folders bij de uitgang uitdelen. En nemen dan zoveel mee als je denkt te kunnen gebruiken om mensen voor uit te nodigen. Want het is heel mooi om zo op een hele gemakkelijke manier, laagdrempelige manier, mensen te vragen om kennis te maken met het christelijk geloof. Daar is ook een filmpje voor. Want ik kan me voorstellen dat mensen zeggen, ja, ik vind het toch wel een drempel. Hoe moet ik dat nou doen? Ik vind het zelf moeilijk om iets van het evangelie met anderen te delen. Soms is het zo dichtbij en je moest dus weten dat mensen ook in je omgeving misschien eigenlijk wel zitten te wachten op jouw uitnodiging. Een heel aardig filmpje van Alpha gemaakt die laat zien hoe gemakkelijk dat eigenlijk kan zijn. Laten we samen naar gaan kijken. Mensen die we toewensen dat ze Gods liefde leren kennen en ervaren. Maar hoe delen we die liefde? Waar beginnen we überhaupt? Diep van binnen weten we dat het niet niks is om ons open te stellen en te vertellen over ons geloof. Dat vraagt om tijd, kwetsbaarheid, offers, het risico op afwijzing. Maar dit is onze roeping, om ons open te stellen en onze naasten over Jezus te vertellen. Want alleen als je je openstelt, ontstaat er ruimte voor een eerlijk gesprek. Ruimte voor mensen om echt zichzelf te zijn en diepe levensvragen te bespreken met mensen die ze kennen en vertrouwen. Dat is het doel van Alpha. Alpha is een serie bijeenkomst waar je je vrienden uitnodigt om grote levensvragen te bespreken tijdens een gezamenlijke maaltijd. Het is een kans om iemand uit te nodigen voor een eerlijk gesprek over het geloof. Want als het moeilijk is om het moment te vinden, of de woorden, of de moed, kun je ze gewoon uitnodigen. Alpha, wie nodig jij uit? Nou, dat is de vraag, beetje huiswerk, waarmee ik u jou straks weer onderweg stuur. Wie nodig jij uit
voor de Alfa de komende tijd. En dat kan dus voor de maandag zijn of voor de woensdag. Mark, jij gaat iets vertellen over de activiteiten van het komend seizoen. Ja, dus om in termen van Jan's preek te blijven, denk ik, zou je de activiteiten van de gemeente kunnen zien als middelen om vurig te zijn en vurig te blijven van Gods geest. En er zijn een hele reeks van kringen en groepen. En daar zullen we nu even kort doorheen kijken, Joas. Ja, het eerste is volhard in het gebed, lazen we ook in Romeinen. Op de zondagavond willen we regelmatig, ongeveer gemiddeld eens in de twee weken, bij iemand thuis samenkomen om te bidden voor de gemeente samen. Dus het overzicht zal daar weer voor komen. Het zat nu nog niet in het boekje, maar die komen er weer aan. En het volgende is de buurt Bijbelkringen. Vorig jaar hebben we met 4 verschillende kringen gedraaid. Dit jaar hopen we naar 7 kringen te gaan. In Bunde, in Rotem, 2 in Maastricht, in Elslo en Beek, in Oud-Valkenburg en in Heerlen. Allemaal plekken waar mensen van de gemeente samenkomen. Ja, ook omdat we lazen als een gemeente als een lichaam zijn. En de zondagse samenkomst is belangrijk om samen te luisteren naar het woord van God. Maar ja, in een lichaam hoor je bij elkaar, zijn we ook als een familie voor elkaar. En mogen we ook leren voor elkaar te zorgen. En daarom ook samen in de Bijbel te lezen en samen daardoor ook gevoed te worden. Joas, het volgende plaatje. Dan laat dat ook zien. Op de buurtbijbelkringen lezen we samen in de Bijbel, luisteren we naar de woorden, bidden we om de geest en kijken we ook met elkaar wat dat voor ons als gelovigen, als onderdeel van de gemeente betekent. Om zo elkaar op te bouwen. En ook in de kleine kring elkaar te ontmoeten en van elkaar te horen hoe je in je geloof staat. Op zondag is dat bij de koffie, spreek je maar 1 of 2 mensen misschien. Maar in de kleine kring is het makkelijker om met elkaar in gesprek te blijven. En is het ook, kun je tot zegen voor elkaar zijn om zo te luisteren en te delen hoe je samen gelooft. Het is ook belangrijk om vurig te worden in de kracht van de geest. De volgende zijn de alfakringen waar Jan ook al over sprak op de maandagavond in het Farsi. De alfa voor de mensen die dat voor het eerst doen. En ook andere gespreksboekjes voor mensen die al wat verder zijn. Dus ook heel belangrijk voor mensen die misschien de Nederlandse taal nog niet machtig zijn. Om wel al samen te groeien in het kennen van de Heere God en wat dat in ons leven betekent. Dus hele belangrijke avonden ook voor wie Farsi spreekt of geen Nederlands spreekt. De volgende was de Alfa in het Nederlands, maar die had Jan ook al genoemd. Dan is er ook nog de Beta-groep voor de mensen die de Alfa gedaan hebben en daar meer over willen weten en meer over willen horen. Is er ook speciaal een groep om nog wat verder te groeien en verder te oriënteren. Op de woensdagavond dit jaar komen jullie denk ik staan. Ook toch de donderdag. Ah, ja, dan klopt het. De donderdagavond komt die samen. De volgende is dan de tienerclub. Eens in de 2 of 3 weken op donderdagavond in Maastricht. Dus voor alle tieners van de gemeente van harte welkom. Of vriendjes die denkt ook die dat interessant vinden. Die zijn van harte welkom. Dit is allemaal de oudere foto inderdaad. De volgende, Joas, is de gebedsapp voor vrouwen. Niet zozeer een activiteit, maar wel een manier waarop de vrouwen in de gemeente ook elkaar gebedspunten delen. Om op die manier ook voor elkaar te bidden en digitaal met elkaar verbonden te zijn. De volgende, Joas, is een interkerkelijke activiteit. Dus dat is de marriage course die vanaf januari op de agenda staat met een aantal andere kerken samen, speciaal voor getrouwde mensen, om als een soort uitje naar een café of een restaurantje te gaan, maar daar niet alleen maar met elkaar te praten, maar ook te luisteren naar een bepaald thema en een inleiding, vragen mee te krijgen om daar met elkaar over door te praten. Ik heb het nog nooit gedaan, maar ik hoop erheen te gaan en het schijnt een hele mooie investering voor je huwelijk te zijn. Dus van harte welkom.
Dat is denk ik de laatste. De andere jaren hadden we ook de kinderclub, eens in de 3 weken. Dus Aline heeft het al genoemd dat daar nog een vacature is, denk ik, voor iemand die zich geroepen voelt om die club te leiden. Daar is het plaatje. Dan hopen we dat nog ingevuld wordt. En zou het prachtig zijn als dat ook door het jaar heen weer door kan. Sowieso is er voor deze leeftijden de musical en de zomerfeestweek volgende zomervakantie weer. Maar als je jezelf geroepen voelt of je kent iemand anders, dan kun je Aline daarvoor benaderen. Ik denk dat ze dat waren. Ik denk dat het goed is om ook met elkaar het nieuwe seizoen in de handen van God te leggen en ook samen te bidden om zijn zegen. Zullen we met elkaar bidden? Vader in de hemel, we willen u danken voor dat indringende appel vanuit uw woord. We hebben het nodig. Soms kan het vlammetje heel klein geworden zijn. Of dreigen uit te raken, of is misschien uitgeraakt. De liefde voor u en voor anderen maar heel minimaal is. En ze kan allerlei oorzaken hebben. Misschien dat we die liefde wel hebben uitgeblust. Dat dat ook onderling gebeurt of op allerlei manieren. Of misschien is dat langzaam gegaan. Dat het vlammetje gedoofd is. Dat we het vuur niet gevoed hebben. En dat er geen aandacht, geen tijd was voor u. Voor de dingen van uw koninkrijk. Vader, wil u bidden vandaag, blaas het vuur in ons aan door uw geest. Maak ons vol van vurige liefde voor u en anderen. En geef dat zo het nieuwe seizoen ook een seizoen mag zijn waarin we mogen groeien. In geloof, hoop en liefde. Waarin we ook als gemeente naar elkaar mogen groeien. Elkaar mogen ondersteunen, elkaar mogen helpen. En dan wil ik u ook danken voor het thema waar we over na mogen denken aan de hand van allerlei gedeelten uit de Bijbel. Dit is mijn lichaam, hoe we het lichaam van Christus mogen zijn. Hoe we op een innige manier aan elkaar verbonden mogen zijn, om elkaar op te bouwen in geloof. Elkaar met innige liefde lief te hebben. En de hoop in elkaar te ontsteken. Opdat we ook die hoop mogen uitdragen aan anderen toe. Vader wil ons zo een goed seizoen geven. En geef dat we dan ook getuigen van de hoop die in ons is. En zo wil ik ook bidden voor de Alpha-cursussen die binnenkort starten. Dat we allemaal ook iemand hebben of meerdere mensen die we kunnen uitnodigen. Voor wie we willen bidden. In wie we ook zo graag die vlammen van de liefde voor u en anderen ontstoken zien. Vader, wil ik ook bidden voor de teams, voor de cursisten. Ik wil ook cursisten geven die zich echt ook willen verdiepen in de Bijbel. En ook willen ontdekken in hun leven wie u bent, ook voor hen, heel persoonlijk. Vader, wil u ook bidden voor de kringen die gaan beginnen. Wat mooi om in klein verband bij elkaar te zijn, de Bijbel open te leggen en elkaar te helpen op de weg van het geloof. Wilt u ook daar, in die kleine bijeenkomsten, met uw geest in ons midden zijn? Denk ook aan die momenten dat we met elkaar mogen bidden op de zondagavond, of wanneer de vrouwen bij elkaar zijn. Elkaar ook berichten sturen om te bidden voor alle dingen die we op ons hart hebben. We denken ook aan de tienerclub en degene die leiding geven daaraan, maar ook aan de tieners. Ik wil ook hun ook met elkaar een heel goed seizoen geven en ook daar met uw geest werken. We denken ook aan de vergaderingen van het overlegteam, ook de komende week. En dan denken we ook aan onze wens om tot uitbreiding van de diaconie te komen. Wilt u ook mensen geven die geschikt voor zijn om het ambt van de diaken op zich te nemen. En wil ons ook als team leiden door uw geest.
Vader, zo denk van al die momenten dat we samen mogen komen, dat we actief mogen zijn in uw dienst, in uw koninkrijk. Wil ons vurig van geest maken. Wij willen u vandaag ook bidden voor elkaar. En dan denk ik in het bijzonder aan Joop, die zijn schouder heeft gebroken, die veel pijn heeft en het moeilijk heeft. Die een paar maanden lang uitgeschakeld zal zijn. Wij willen u bidden om uw zorg voor hem. Laat hij die hem ook mogen ervaren. Wilt u hem herstellen, beterschap geven en voor hem en voor Sylvia zorgen. Vader, wil u ook bidden voor Arco, die plotsklaps naar het ziekenhuis toe moest, die last heeft van een infectie en al geregeld heeft hij met allerlei beperkingen te maken. Maar wilt u dicht bij hem zijn, hem nieuwe kracht geven, voor hem zorgen en beterschap geven. Zo willen we u voor elkaar bidden en ook voor elkaar danken, want wat kunnen we ook blij zijn met elkaar. Wat kunnen we blij zijn met onze gemeente. Vader, wat is het mooi om lichaam van Christus te zijn. En geef dat we die diepe verbondenheid ook steeds weer mogen ervaren en daarin ook mogen groeien. En dat u uiteindelijk de eer ontvangt, want u bent het die in onze harten die vurige geest van liefde wilt ontsteken. Heer, doe het ook nu. Maak ons vol liefde, vurige liefde, voor u en elkaar. In Jezus' naam. Amen. We gaan samen ons slotlied zingen. En dat is een gebed ook om die vurige van liefde van God voor hem en voor elkaar. We zingen samen lied 334. We zingen het staan. Jezus, lief van de wereld.
We zijn aan het eind van deze dienst gekomen, allemaal hartelijk uitgenodigd om nog koffie en thee te gebruiken. En vandaag is er wat lekkers bij, allerlei mensen hebben ook zelf wat gebakken, dus maak er heerlijk gebruik van. Ik wil nog eventjes vragen om te helpen om de stoelen op te stapelen en dan het liefst op stapels aan die kant te zetten. Dan gaan we hier wat zitjes maken, zodat we ook gezellig kunnen zitten. En dan zo rond 12 uur, denk ik, kijken we eventjes of het weer het toelaat dat we naar de Statensingel toe kunnen. Of dat we hier nog blijven. Als we met elkaar naar het Maastrichtse regiment gaan, laten we elkaar eventjes helpen. Want er zijn misschien mensen ook die niet weten waar het is. Dat we even met elkaar wat met de auto's of fietsen die kant op gaan. Voor de gasten wil ik nog eventjes melden dat het gastenboek bij de uitgang ligt. Als u het fijn vindt om op de hoogte gehouden te worden van wat er in onze gemeente gebeurt, zet dan even uw naam erin en dan krijgt u of de nieuwsbrief of bundennieuws. En we vinden het altijd fijn als mensen zo met ons mee kunnen leven en ook voor ons bidden. Dus graag. Zullen we dan nu ons hart openen voor de zegen van onze God? De genade van onze Heer, Jezus Christus, de liefde van God en de aanwezigheid van de Heilige Geest met u en met jou. Amen.